douchekop. Dus ja, 2C is verstopt, Frans is niet goed. En we gaan nu met douchekop proberen te ontstoppen. Dus op hoop op 4. Dat is dus lang dat we gaan breken. We hebben dus de douchekop eraf gedaan. Ja. Oh, yes, Tine. Wat is het? Keeper! Lijkt mij niet slecht, Mathieu. Kijk, ik ga naar beneden. Kijk, kijk, kijk. Ja! Ja! Het is gewonnen! Het is ons gelukt. Wacht, Chas een keer. Chas nu een keer. Oké, die doet mijn test. We gaan Chas. Crap. Crap. Wat is het? Nog één. Ja! Ja! Dat is het! Ja! Wat dus.